als een ander in de sloot springt? Spring jij er dan achterna? Vraagt mijn moeder aan me. Het moet wel, zeg ik. Anders vinden mijn vrienden dat ik een watje ben, een loser. Iemand die niks durft. Je ziet het misschien niet gelijk, maar onder jongeren speelt groepsdruk een steeds grotere rol. Ze denken minder vaak na voor zichzelf en gaan vaker mee met wat de groep zich voordraagt. Ze staan nooit even stil om te denken, is die sprong in de sloot het ook wel echt waard? Dat ene biertje, waardoor jij al om 12 uur 's nachts bij de EHBO belandt. Dat ene trekje of pofje van een vape of sigaret, waardoor je straks verslaafd raakt en niet meer zonder kunt. Was dat alles het ook echt waard, omdat jouw vrienden zeiden dat het cool was? Ik heb in mijn verleden vele nare dingen ervaren met groepsdruk als oorzaak. Ik was nooit bezig met het erbij horen. Totdat mijn beste vriendin, iemand waarmee ik alles kon delen, waarmee ik jaren had besteed en alle liefde gaf die er was, mij op een dag spontaan verliet. Want als ze met mij om zou gaan, zou ze ook een loser worden genoemd. En dat wilde ze niet. En daarbovenop ook nog dik en lelijk worden genoemd, omdat ik niet voldeed aan de schoonheidsstandaarden die al op een leeftijd van 12 jaar oud op mijn schouders werden gelegd. Nu heb ik een eetstoornis. En durf ik steeds vaker geen nee meer te zeggen uit angst dat mensen mij zullen verlaten. In dit geval is het mijn eetstoornis. Maar dingen zoals een alcoholverslaving, drugs en andere maatschappelijke problemen onder jongeren stammen vaak voort uit groepsdruk en de verwachtingen die anderen voor ze hebben. Volgens het CBS ervaart namelijk nog steeds 1/3 van de jongeren tussen de 12 en 18 jaar nog steeds regelmatig groepsdruk. En dit moet zo snel mogelijk verminderd worden. We moeten de kraan dichtdraaien voordat we het water opruimen. We moeten tegen jongeren zeggen dat het oké is om wel eens niet mee te doen. Dat het oké is om dat ene biertje niet te nemen. Dat het oké is om dat ene trekje of pofje niet te nemen. Dat het oké is om anders te zijn. Dus als een ander voortaan in de sloot springt, blijf dan maar even lekker aan de kant staan. Geniet van het uitzicht, want dat is ook helemaal oké.